Marcel van der Schaaf, Wessel Bergman, welkom. Dankjewel. De Brown Paper Company, wat is dat? Ja, dat is het mooiste bedrijf van Nederland, waar we grote organisaties bottom-up verbeteren met de mensen van de werkvloer. En dat ook nog met een resultaatafhankelijke beloning. En daar ben ik 11 jaar geleden begonnen. Mm-hmm. Er werken nu 41 mensen. Ja. Wat is er leuk aan om bij anderen iets te veranderen? Nou, we veranderen niet zozeer bij anderen. Ja. We begeleiden eigenlijk het veranderproces. Verbeterproces is eigenlijk nog beter. Veranderen is ingewikkelder dan verbeteren. Ja. Maar er ligt een hoop onbenut potentieel bij mensen. En het is leuk om dat te incasseren, terwijl veel management daar niet meer toe in staat is. Ja. Wat trekt jou daarin aan? Ja, wat ik heel erg boeiend vind daaraan is hoe je anderen in staat kunt stellen om hun team boven zichzelf te laten uitstijgen. En je ziet dat er weinig aandacht meer is voor wat zich afspeelt op de werkvloer. Mm-hmm. Het is vooral hoogover en grote plannen. En als het op realisatie aankomt, is er vaak een heel groot probleem. Dat is één. En het tweede is, er ligt heel veel onbenut potentieel op die werkvloer. Ja. En daar wordt eigenlijk geen aandacht aan geschonken. En wat moet je nu doen om te zorgen dat je dat in de kortst mogelijke tijd eruit krijgt? Ja. En dat is een grote uitdaging die wij graag aangaan met onze klanten. Waarom kan de klant dat zelf niet? Waarom moeten ze daar iemand van buiten voor hebben? Nou, er zijn een aantal redenen voor. Maar één reden is dat de werkvloer niet als sexy ervaren wordt. Mm-hmm. Daar wordt toch het gewone werk verricht. Er worden facturen verstuurd of er wordt een klant bediend met een bepaald product en dat loopt wel. En als je daar een hele tijd geen aandacht aan schenkt, dan merk je dat dat helemaal niet zo best meer loopt en dat de klant misschien helemaal niet zo tevreden meer is. Mm-hmm. En de tweede reden is, het is natuurlijk heel gewoon om in een grote organisatie, zeg maar van de basis op naar boven te kijken, want daar gebeurt het tenslotte. Daar wordt de boel bestuurd, daar maak je carrière. Terwijl het misschien wel veel interessanter is om te kijken waar je grote verbeterslagen zou kunnen maken. En dan maak je ook carrière, lijkt mij. Maar hoe werkt het dan? Want de manager, zeg maar, op de werkvloer, die doet zijn werk niet goed. Zijn baas denkt, ik ga Brown Paper Company inhuren. En hoe conflicteert dat? Of hoe zit dat? Je moet wel openstaan voor de mening en de ideeën van de werkvloer. Dus ja, niet iedereen zal klant zijn van Brown Paper. Maar gelukkig wel heel wat klanten. En tegenwoordig noemen ze het sociale innovatie. Ja. Dat je dus weer naar de mensen luistert op de vloer. We doen het al 11 jaar, dus prima. Die markt wordt steeds groter, want iedereen wil toch uiteindelijk dat onbenutte potentieel incasseren. Ja. Jullie zijn na de universiteit mee begonnen? Nou, ik ben er mee begonnen. Met dit soort werk? Nee. Ik heb eigenlijk eerst, mijn hele pad is MAVO, MTS Autotechniek, HTS Autotechniek en toen de universiteit. Mm-hmm. Er was nog een tijd van 7 jaar studiefinanciering, dus dat kon nog. Daarna ben ik gaan werken bij een Engels bedrijf, heb ik een paar jaar gewerkt. Eigenlijk precies hetzelfde werk als Brown Paper Company, alleen in heel Europa. En op een gegeven moment was ik echt zat van het hotelleven, 5 dagen per week in een hotel. En, dat lijkt heel sexy, maar dat is het niet, hè? Nou ja, in het begin is dat heel sexy. Ja. Het mooie is dat de leercurve is ook heel erg stijl. Want je bent elke dag met die projecten bezig. Ja. En je hebt niks anders te doen. Maar op een gegeven moment heb ik toch wel even de schakelaar omgezet. En toen heb ik bedacht van, waarom niet 100 kilometer rondom mijn huis alles verbeteren? Ja. Nou, en dat is eigenlijk wat we nu nog steeds doen. Ja. En dat zijn jullie samengestart? Nee, ik ben begonnen. Bij elkaar gekomen, hoe ging dat? Wij kennen elkaar vanuit de universitaire studie. Mm-hmm. Wij studeerden allebei economie. Ja. En ik ben eigenlijk na economie dan bij dat Engelse bedrijf gaan werken. Marcel heeft zijn eigen pad gedaan, daar kan hij zelf wat over vertellen. Mm-hmm. Ja, in 1999... Ja, goed.
1999 ben ik begonnen met Brown Paper Company. Ja. En een paar jaar later is eigenlijk Marcel er ook bijgekomen. En naar aanleiding van toch een ander initiatief wat we ook nog zijn opgestart, namelijk Nintes. Ja. Wat is Nintes? Kan je vast dat mooi over zeggen? Ja, Nintes is een netwerk voor jonge, toekomstige, talentvolle bestuurders. Mm-hmm. Ja. Dus dat zijn mensen die vlak onder dat bestuurlijke niveau, zo we dat zien, daar bovenin zitten. Ja. En de redenen waarom wij dat zijn begonnen is eigenlijk tweeledig. De eerste was, we kennen natuurlijk heel veel mensen van onze studie die wel bij grote organisaties waren gaan werken. En toen we die vroegen van, goh, wat is nou het enige element wat je nou nog mist in je ontwikkelingstraject? Mm-hmm. Dan zeiden ze eigenlijk allemaal tegelijk van, ik mis eigenlijk de connectie met mijn peer group, om het maar eens even op zijn Engels te formuleren, met mijn referentiegroep, yeah, bij een andere organisatie. Ik werk bij een zorgverzekeraar of bij een andere multinational en ik mis dat contact met, die, met mijn gelijken bij die andere multinational. En ik ben zo benieuwd wat hij nou ervaart in zijn eigen ontwikkeling. Ja. En toen we dat van meerdere mensen hoorden, dachten we, nou daar moeten we iets mee met die wetenschap. Want wij werkten niet bij een groot bedrijf maar, en wij ontwikkelden ons op onze heel eigen manier. Maar wij zagen wel dat er elementen in hun agenda, dat die bij ons ook speelde. De thema's van de toekomst, hoe ontwikkelt de technologie zich, hoe gaat het duurzaamheidspad zich ontwikkelen, hoe ontwikkelt de concurrentiepositie van Nederland zich in de wereld of in Europa, wat dichter bij huis. En het tweede argument was eigenlijk, toen wij hierover na begonnen te denken, begin 2000 was dat al, dat je heel veel bestuurders in de top van het bedrijfsleven best een beetje zag worstelen met wat er om hen heen gebeurde. Ja. Nog steeds. Hè, nu zijn die elementen natuurlijk veel heftiger met de huidige financiële crisis. Maar toen ging het bijvoorbeeld om maatschappelijk verantwoord ondernemen of duurzaamheid of dat soort vraagstukken. En daar eigenlijk niet goed op voorbereid waren. En toen dachten we, als je nou met die jongere generatie begint, dat is wat we nu gedaan hebben. Mm-hmm. We laten ze een aantal keren per jaar bij elkaar komen als een netwerk. Yeah. En dat netwerk faciliteren wij. En daarin dagen we ze vroegtijdig uit om hun gedachten te vormen over een toekomstig speelveld. En nou ja, toen we dat samen ontwikkeld hebben, was in 2003, hebben we een aantal ervaren dames en heren uit het bedrijfsleven erbij gehaald. Ja. Dan zijn we van start gegaan. Inmiddels loopt het achtste seizoen, als ik zo vrij mag zijn. Ja, ja. Ja, het mooie is eigenlijk dat we een PowerPoint hebben gemaakt met een idee. Mm-hmm. En vanuit de studententijd vonden we toen de toenmalig voorzitter van het bestuur, Karel Vuursteen, natuurlijk een mooie man om daar eens een keer mee te spreken. Ja. Dat plan hebben we opgestuurd naar meneer Vuursteen. Mm-hmm. En die vond dat een leuk plan. En hij heeft ons daarbij geholpen om dat verder in gang te zetten. En zo zijn er een aantal van dat soort mensen bij aangesloten. Mm-hmm. En is dat steeds harder gaan lopen. Ja. En dat is boeiend als je kijkt wat voor mensen nu aangesloten zijn. En de eerste leden, omdat het nu 5 jaar draait, zie je nu in de besturen van grote organisaties komen. Zoals Deltaloid of directeur van de AVRO. En dat is boeiend, want we groeien dus mee met die mensen. Wat maakt nou dat jullie dat wel voor elkaar krijgen en anderen niet? Waar zit dat verschil? Het is toch dat we erg goed zijn in de executie. Wij kunnen iets verzinnen, maar we weten ook wat het is om daarna zeg maar te zorgen dat het uitgevoerd wordt. Ja. En daar leggen we ook echt de nadruk op. Ja. We zien heel veel plannen gemaakt worden bij allemaal vrienden en bedrijven en weet ik veel waar. Maar ja, het moet ook uitgevoerd worden. Mm-hmm. En dat is vaak de wat minder sexy kant. Wij vinden dat ook leuk om te doen. We vinden het leuk om te verzinnen, maar we vinden het ook leuk om het uit te voeren. Ja, en dan vol gas geven. Maar zo'n Nintes, ja, dat heeft 2 jaar geduurd voordat het ook echt wel voeten aan de grond kreeg. Ja, nu staat er echt iets. Ja. Maar goed, denk je dan niet na een jaar, anderhalf, nou jongens, waar zijn we mee bezig? Gewoon doorgaan. Ja. Je schudt nee, maar. Ja, waarom zou je dat denken? Ja, weet ik niet. Nou, omdat ook een van de dingen. Dat. Ja, maar ik denk dat een belangrijk verschil is met wat een ondernemer of een niet-ondernemer. Dat een ondernemer heeft ongelooflijk veel passie voor wat hij aan het doen is. Mm-hmm. Dat deelt hij misschien wel met een manager of bestuurder. Maar niet opgeven. Je wil iets bereiken. En die drive straal je ook uit. En dat straal je ook uit naar andere mensen toe. Ja. En daarom geloven mensen ook in wat je aan het doen bent. Ja. En dat je dan uiteindelijk misschien niet succesvol bent, omdat er andere omstandigheden zijn die dat uiteindelijk maken. Dat heb je dan zelf misschien niet in de hand. Maar een ondernemer die gaat voor zijn doel. En die zal ook zijn plan op tijd bijstellen. Misschien een aantal plannen erbij hebben.
om te zorgen dat hij het uiteindelijk wel verwezenlijkt. Ja. Dus die reis is misschien wel onzeker, maar uiteindelijk kom je toch ergens waar je van zegt, ja, daar... Als jij erin gelooft, gebeurt het. Ja. Zeker. We stimuleerden elkaar ook natuurlijk. Hè? Want we zitten allebei zo in elkaar, dat als we wat willen, dan gaat het ook gebeuren. Zeker. We elkaar uitdagen inderdaad, wat Wes gezegd. Je moet ook iemand vinden met wie je dat kan doen. Ja. Het is heel makkelijk om mensen te vinden die alles afblazen. Maar het is moeilijker om te vinden, mensen te vinden die zeggen van... nee, laten we nu eens gas gaan geven. Wat maakt jullie daarin een sterk koppel? Ja, ik denk dat Marcel vaak nog net even iets verder vooruit kijkt dan ik. Ja. En ik leg vooral de focus op de executie. Mm-hmm. Ja, en ik denk dat we nog een belangrijk voordeel hebben. We hebben elkaar leren kennen in onze studietijd. We kennen elkaar nu, denk ik, 20 jaar. Als dat even zo uitrekenen. Ja. En dat is een hele mooie gelegenheid om elkaar te leren kennen. Omdat je dan... veel met elkaar optrekt. We woonden samen in één huis met nog een aantal anderen. Het was ook een ondernemende omgeving, want we organiseerden van alles en nog wat. En we verdienden ons eigen geld. En dat vonden we ook leuk om te doen. Het was goed te combineren, hadden we veel lol in. En in zo'n omgeving leer je elkaar ook heel goed kennen. En als je dan na een tijdje ook met elkaar zakelijk in zee gaat, dan weet je heel goed waar je ambitie ligt en waar je kracht ligt en waar de dingen liggen waar je elkaar goed in aanvult. Ja. Als ik kijk naar het team wat we hier bij Brown Paper Company bijvoorbeeld hebben, dan zie je dat het een heel complementair team is. Mm-hmm. Er zijn dingen die Wessel heel erg goed doet, waar ik veel minder in excelleer. Ja. Die zal ik ook altijd aan hem vragen om dat te doen. Ja. Of hij zal mij uitdagen of van ja, zal ik dat niet eens overpakken, want dat kunnen wij vice versa heel erg goed doen. Ja. Dat we dat goed van elkaar weten, kunnen we elkaar als team ook goed aanvullen en daar ook feedback op geven. Ja. En dat is belangrijk, want als je dat niet kunt doen, ja, dan kan je het echt vergeten dan na een tijdje. Dat zijn ook aspecten waarop je je personeel selecteert, neem ik aan. Nou, zeker. En iedereen die hier bijvoorbeeld komt werken bij Brown Paper Company, maar ook bij Nintes en bij de andere bedrijven, daar is bijvoorbeeld liever duidelijk dan beleefd. Is zeg maar een van de hoofdbasisregels die we hanteren. En iedereen snapt waar we het over hebben. Ja. En beleefd zijn wil niet zeggen dat je onbeleefd bent. Nee. Maar we zeggen liever van, joh, is dat nou wel handig? In plaats van... gewoon maar aardig zeggen van, nou, het is wel een aardig idee. Ja. Dat bijvoorbeeld. Nee, als je het gewoon geen goed idee vindt, zeg dat dan. Ja. Het scheelt heel veel tijd en energie. Ja. Maar nog één stapje verder. Als je iets geen goed idee vindt en je bent daar duidelijk over, dan verlangen we wel van elkaar hier dat je dan met een alternatief komt. Mm-hmm. Want overal nee tegen zeggen, ja, die vinden we overal om ons heen. Dat zien we dagelijks in de krant. Maar het alternatief... Het wenkende perspectief dat diegene dan wel ziet. Ja, dat zien we dan niet. Dat horen we dan niet. En dat vragen we natuurlijk wel. Ja. Beste klant, als dit niet lukt, wat zullen we dan doen om te zorgen dat iets anders wel ertoe leidt dat dit wel gaat lukken? Welke omstandigheid kunnen we dan creëren voor jou om te zorgen dat je plan wel waar wordt? Wat is dan de belofte aan je klant? Hoe werkt dat? Nou, dat we vooraf vastleggen dat wat de consequenties zijn als we dingen niet halen. De plannen binnen heel veel bedrijven zijn vaak gericht op wat ze allemaal wel niet gaan halen. Ja. Op team en individueel niveau. En vervolgens gaan we dan aan de slag en dan wordt het continu niet gehaald. Mm-hmm. En wat doen we dan? Dan doen we niks. Concessies doen we dan. En dat is precies waar het mooie, de ruis ontstaat en het onbenutte potentieel blijft liggen. Als we nou eens van tevoren ook afspreken wat de consequenties zijn wanneer een bepaald iets gebeurt... in hoofdlijnen, dan is voor iedereen ook duidelijk welke kant dat we op gaan en dat we echt heel graag dat doel willen bereiken. Ja. Kan je een mooi voorbeeld geven van zoiets? Nou, neem verkopers binnen organisaties. Wij optimaliseren best wel wat verkooporganisaties bij grote bedrijven. De targets liggen altijd wel vast. Maar als nou iemand in houding en gedrag nou niet verandert en hij haalt zijn targets niet, hoeveel weken moet je dan met iemand doorgaan? Ik denk dat als je als manager elke week met jouw verkoper even een kwartiertje zit, dan weet je dat toch binnen 8 weken. Of er verandering is in houding en gedrag, in passie voor die organisatie waarvoor je werkt. De harde prestaties zijn gewoon heel duidelijk te meten, want die liggen gewoon, die worden wekelijks gerapporteerd. Ja, waarom moet je langer dan 2 maanden doorgaan als iemand A niet beweegt en nog niet de helft van zijn target haalt? Maar ik hoor dingen als passie, houding, gedrag... Ja. Dat is iets anders dan een bedrijfseconomie. Hoe
is dat ontwikkeld? Nog iets veel anders dan algemene economie zelfs. Ja, algemene economie, nog erger. Het zou nog iets moois zijn dat je, en wanneer dat je kijkt naar bedrijfskunde op de universiteit, dan zien we altijd dat omzet, dat is het bovenste blokje wat behandeld wordt. Daar zijn we het snelste mee klaar. En met kosten en alles zijn we altijd heel lang bezig. Al die regels eronder. Er zou wel wat meer gedaan mogen worden aan de omzetkant. De omzetkant van organisaties is wel de driver waarom dat ze bestaan. Ja. Dus dat is een ondergewaardeerd iets. Ja, en wat nog een verschuiving kan zijn is van... ja, echt uitdagend management. Hoe zit dat in elkaar? Ja. Nou, dat moet je echt zelf ontwikkelen. Ja. Nou, gelukkig doen we dat hier. En dat is jullie passie, jullie drive... Jullie interesse. Ja, stel dat iedereen opgeleid was, hadden wij niet zo'n mooi vak gehad nu. Nee, oké. Maar het gaat ook over mensen dit, hè? Het gaat over mensen dit. Mm-hmm. Dus, kijk, die studie heb je natuurlijk heel veel aan. Want die leert je op een bepaalde manier redeneren, gestructureerd werken, ook allemaal belangrijk. En de omgeving waar je in verkeert, die helpt je om... je sociale vaardigheden ontwikkelen. En dat is ook niet onbelangrijk voor later, want het is een sterk onderbelicht fenomeen. Ja. Daar zie je het bedrijfsleven nu ook over schreeuwen naar allerlei opleidingsfaciliteiten. Jongens, jullie vertellen ze wat er in theorie allemaal mogelijk is, maar dan komen ze hier en dan hebben ze een groot gebrek aan hoe ze met elkaar om moeten gaan. Hè, wat zijn, ja, je zou over elementaire fatsoensnormen kan je nog overheen stappen, maar al die andere dingen, daar hebben ze nog niet over geleerd. Maar het gaat dus uiteindelijk over mensen. En een bedrijf gaat ook over mensen. En wij hebben hier een passie voor mensen. Voor hoe kunnen wij anderen helpen om beter te worden. Ja, dus als we hier iemand aannemen en die komt met een plan. Want dat is altijd onderdeel van dat proces. Mm-hmm. Dat iemand hier een plan presenteert aan het managementteam. Ja. En dan gaan we hem ook echt helpen, hem of haar ook echt helpen om dat plan te verwezenlijken. Ja. En dan kan je dus niet na 3 weken zeggen... Ah, maar hoe moet ik dat zien? Want ze komen hier om bij klanten dingen te gaan doen, om geld... Om omzet te genereren, maar ondertussen moeten ze hier iets gaan ontwikkelen. Nou, voor de onderdeel van het sollicitatieproces is dat iemand toch eigenlijk moet vertellen waar zijn passie ligt in onze tak van sport. En dat kan dus in verschillende branches zijn. Dat kan ook op verschillende gebieden zijn als sales of juist productie. Ja. Dat dus kan wat wij noemen horizontaal en verticaal. Maar het moet heel duidelijk zijn waar die man zijn passie ligt. Ja. Want als we die projecten regelen waar hij de meeste passie voor heeft, of hij regelt het zelf, dan weten we ook dat we geen verrassingen hebben na een half jaar. Mm-hmm. En dan klopt eigenlijk het hele verwachtingspatroon van wat die man die bij ons komt werken, dat klopt met wat we kunnen leveren. Ja. Het zijn dingen die je op dag 1 al kan inschatten of het er is of niet. En wat een aardige vraag is wat... De meest vergeten vraag is in sollicitatieprocessen is, waarom komt u bij ons en wat is uw passie voor ons bedrijf? Mm-hmm. Als een, even een mooi voorbeeld, als een bankier de ene dag kan werken bij de ABN en de andere dag bij een Rabobank, en hij kan niet het verschil uitleggen tussen die twee banken en waarom dat hij nu kiest voor die andere, dan zal de klant niks merken of die nou voor A of voor B werkt. Ja. Ik wil mensen die kunnen uitleggen waarom dat ze voor mij werken. Voor bedrijf hebben waarschijnlijk. Ja. Absoluut. Ik wil graag hier mensen binnen hebben die uit kunnen leggen waarom juist specifiek brown paper. Want dan denk ik dat bijdraagt. Ja. Wat maakt brown paper nou anders dan al die andere adviesbureaus, verbeterbureaus? Het is denk ik een best competitieve markt. Wat maakt jullie nou zo anders? Nou, wat het grote onderscheidende is, dat zijn een paar zaken. Ik denk dat je in de markt organisaties hebt die heel erg aan de mechanische veranderkant zitten. Het inrichten van goede stuurinformatie, vergaderstructuur, processen. Dat noemen wij de mechanische kant. Ja. Aan de andere kant heb je heel veel bureaus die meer aan de persoonlijke ontwikkeling zitten. Zeg maar de uitdagende kant. Ja. Wij proberen die twee te mengen. En dat zie je ook terug in ons bedrijf. Want we hebben verschillende mensen die in die twee groepen vallen. Maar we combineren ze op een project. Want je kan iets mechanisch goed inrichten. En dan mis je het uitdagende. Dan mis je eigenlijk de winstverdubbelaar, zeg maar, zoals wij noemen. Ja. En aan de andere kant kan je ook gaan uitdagen. Maar als je dat niet goed doet op een mechanische basis... dan vliegt dat ook alle kanten op.
Dus het is eigenlijk in onze ogen onmogelijk als je het niet allebei doet. En daarom maken wij die combinatie. En een ander onderscheidend vermogen is dat we gewoon elke maand met de klant afrekenen op de operationeel behaalde resultaten. Die we halen samen met die klant. Waarvan ik eigenlijk niet snap dat niet elke klant dat eist van elk adviesbedrijf. Het is niet uurtje factuurtje, maar gewoon op basis van de behaalde resultaten. Ja. Meer dan de helft van de omzet komt uit variabele beloning bij ons. Ja. En de klant zegt dus dankjewel. Ja. En die betalen met een bliksemhelder factuur. Ja, de meeste wel. Ja. De meeste wel. Nou, wat je vaak ziet in onze wereld is wanneer een project niet lekker loopt, dan hebben we altijd ingewikkelde gesprekken. Ja. En als projecten heel goed verlopen, dan zeggen heel veel mensen in de top zeggen van ja, maar ik wist dat er al in zat. En ik was er al mee bezig. Dus wij het meest dankjewel horen wij in de vorm dat de factuur betaald wordt. Ja. Waar gaat het mis dan? Als die discussie ontstaat? Toch niet helder de doelen omschreven, toch niet helder voeling gehouden. Precies waar we het straks over hadden. Als je concessies gaat doen aan. Als je concessies gaat doen aan de afspraken die je met elkaar maakt. Want dan creëer je dus toch weer ruimte voor mensen om iets niet te doen, iets niet te willen. Ja. En dat, de rest van je team die trekt dat natuurlijk niet. Ja. Want niemand wil in een team rondlopen waar de hele week iemand niet getraind heeft, maar zondag wel in het eerste opgesteld wordt. Dat is natuurlijk eigenlijk heel gek. Wij meten die verandering in houding en gedrag van elk individueel mens in dat project. En daar zie je op weekbasis zie je daar een curve. Net als de operationele prestaties. Ja. Gewoon omzet of kosten. Dat meet je. Dus we hebben twee curves. Stel nou dat twee curves 8 weken gelijk blijven. We maken dus vooraf, voordat we echt gaan implementeren, afspraken met de klant. Hoe lang gaat u concessies doen op underperformers? Ja. Ja, dan maak je wel eens afspraken over. Nou, laten we het nog 2 maanden proberen. Ja. Ja, prima. Maar goed, dat kost jou je performance. Nou, daar hebben we dan ook stevige gesprekken over. Ja, en mensen zeggen altijd vanaf in het begin bij een project. Ja, ik ga dit doen en ik ga dat doen. En vervolgens, als het zover is, dan zien we dat toch. Nou, laten we nog even 1 maand uitproberen. Nou, oké, een maand doen we dan nog mee. Maar 2 maanden doen we eigenlijk liever niet. Want dan zien we eigenlijk onze propositie ook weglopen. Ja. Daarvoor komen we juist. Ja, plus je hebt een zwakke schakel in de ketting. En die wordt, alleen maar belangrijker in plaats van... De zwakste man bepaalt de normen. Ja. Ja. Hey, jullie zijn afgelopen tijd veel in de pers geweest. Ja. Fietsfabriek overgenomen of doorgestart. Ja. Hoe is dat? Beide. Ja. Nou ja, ventures. Hoe is dat gegaan? Kan je daar wat over vertellen? Fietsfabriek is een venture. Mm-hmm. En omdat wij al resultaatafhankelijke beloningen doen met klanten, is dit een extremere vorm van resultaatafhankelijke beloning. Dus voor ons is het niet zoveel nieuws. Mm-hmm. Mensen zijn verrast dat we dit doen, maar at the end is dit voor ons een sales optimalisatie en een achterkant optimalisatie. Yep. Dit bedrijf. Daarvan doen we er ook al een paar. Alleen nu hebben we een merk wat bekend is in de markt. Ja. En daarom is dat in de media gekomen. Nou, ja. Maar, weet je, kijk, jullie passie ligt bij het optimaliseren van bedrijven, zou ik maar zeggen. Uh-huh. Maar op het moment dat je daar dan ook nog eens echt je eigen centjes in steekt, dan moet je iets meer hebben dan alleen maar dat, denk ik. Ja, dat geldt. Nee, maar ik bedoel, het interesse voor het product, voor de mensen die er zitten. Het is een fantastisch product. Wij kopen al 10 jaar fietsen bij die mensen. Of 6 jaar fietsen bij deze mensen. En we hebben er al 20 gekocht. Dus we kennen dat bedrijf ook als geen ander. Ja. En we weten ook waar de sterktes en de zwaktes zaten. En we kenden de eigenaar vrij goed. Dus het was een uit de hand gelopen project dit eigenlijk. Ja. Wat niet wegneemt dat we hebben natuurlijk extreme passie voor dat product. En het leuke was ook dat we heel veel klanten al hebben die natuurlijk heel enthousiast reageren op wat we hier aan het doen zijn. Ja. Want die vragen dan fietsfabriek en dan kan je daar wat over vertellen in termen van wat we nou precies gedaan hebben daar. Hè? Wat dat dan precies is, wat we dan aan het doen zijn. Ja. En dan kan je ook heel beeldend bij vertellen of ze uitnodigen daar om eens een kijkje te komen nemen. En die worden dan helemaal enthousiast, want die denken ja, die mannen zijn hier gewoon met een fabriekje bezig. Assembleren fietsen, een mooi product. Dat je helemaal kunt personaliseren, uniek, handgemaakt. Er zit ook een hele filosofie achter en een geschiedenis die natuurlijk uit en daarna te lezen was in de pers.
Ja, dat maakt natuurlijk wel net ietsje gepassioneerder dan... Wat was daar het moment waarop je tegen elkaar zegt, hey jongens, Marcel, Bessel, hier stappen we samen in? Oh, dat is er niet geweest eigenlijk. Nee. Hoe is dat gegaan? Ik kreeg op vrijdagavond een telefoontje van de eigenaar van de fietsfabriek of ik maandag met hem mee wilde naar de Belastingdienst, want er was een probleem. Mm-hmm. Ik heb gezegd, nou oké, ik ga wel mee, doe maar even de boekhouding. Ja, sorry, die hebben we niet. Nou, toen ben ik meegegaan naar de Belastingdienst, heb ik ook uitgelegd dat die er niet was en dat ik wel even tijd nodig zou hebben om toch iets inzichtelijk te maken. Yep. Nou, de schuld was 4 keer hoger dan dat we aanvankelijk dachten. In ieder geval de Belastingdienst dacht en de eigenaar. Ja. Ja, en toen zijn we eigenlijk langzamerhand zijn we erin ingeslopen, zeg maar. Ja. Hebben we gedacht van nou, laten we een crediteurenakkoord doen. Dat is zeg maar iets wat je voor, ja, als je heel veel schulden hebt, kan je nog naar al die crediteuren een brief sturen of even langs gaan en vragen van, kunnen we, wanneer we 10% betalen van de openstaande vordering, kunnen we dan de rest wegkrassen, want anders overleven we het niet. En dan gaan we anders failliet. En dan krijgt u niks. Ja. Nou, heb ik een heel rondje gemaakt. En dat rondje is uiteindelijk net niet gelukt op 1 crediteur na. Ja. En iedereen moet meedoen. Ja. Ja, en toen werd er dus faillissement. En toen hebben we eigenlijk een bod gedaan op de hele inboedel. Mm-hmm. Zoals we al van plan waren met het crediteurenakkoord. Ja. Ja, en dat merk kwam dus dat in... Dus dat zat er voorin al. Hè, had je al besloten van dit is een mooi moment om in te stappen. Ja. Want het is een gaaf bedrijf. Mooie producten. Het is eigenlijk nooit echt een moment geweest. Het was meer een vraag van... zullen we de presentatie dan ook maar opsturen naar de curator? Ja, dat was eigenlijk logisch. Dat was eigenlijk een vraag die je niet had hoeven te stellen. Ik denk dat ik het nog niet eens gevraagd heb aan je. Nee, maar dat is ook iets wat heel erg past bij ons. Namelijk het idee van, oké, iemand wendt zich tot je en zegt, wil je mij helpen? En misschien had die vraag wel eerder gesteld moeten worden. Maar goed, hij werd nu anyway gesteld. Ja. En wij wilden graag helpen, want we vinden het een leuk bedrijf. En alleen, die hulp veranderde steeds van vorm. En uiteindelijk is het dan uitgemond in een overname. Ja. En het is gewoon een hartstikke leuk bedrijf om mee te werken. En het is ook uitdagend om te doen. Want er zijn natuurlijk wel wat culturele verschillen tussen wat wij hier bij de Brown Paper Company doen en bij de fietsfabriek, wat daar gebeurde. Mm-hmm. Dus we zijn dat een beetje aan het meenemen. Maar het is letterlijk de werkvloer. Absoluut. We hebben een fabriek in Turkije in één keer, waar 15 tot 18 mensen werken. We hebben een Nederlandse salesorganisatie waar 6-7 man werken. En een assemblage waar 5 man werken. Mm-hmm. Ja, maar at the end, hier werken we ook met 41 mensen. We vergeten wel eens dat we klussen doen voor klanten, maar we runnen hier ook gewoon een bedrijf met 41 man. Ja. Is ook een soort productieproces, at the end. Ja. We runnen Nintes, daar zijn 70 mensen lid, werken ook 4 man. Wat we ook bij klanten doen, doen we hier thuis ook al, maar dat doen we ook al jaren. Doen we ook al 11 jaar. Heb je het dan zo ingericht dat je het eigenlijk als een soort klantproject runt? Ja. Er zit natuurlijk meer achter, hè, maar er zit... Het is je eigen bedrijf en je eigen gevoel. Maar... We runnen het als een klantproject, maar we doen ook, we hebben gewoon een goed netwerk. Dus daar doen we ook gewoon verkopen. Ja. En naast dat we nu mooie projecten verkopen aan de klant, verkopen we ook fietsen aan de klant. En welke organisatie wilde niet een aan zijn bedrijf gepersonaliseerde fiets? Mm-hmm. Maar dan bedoel ik niet een leuke sticker, maar echt in het frame gelaste naam en dan pas dat frame spuiten. Ja. Wat niemand, wat geen enkele andere fietsenmaker kan in de wereld. Wie wil dat niet? Ja. Hoe is het risico dat je te veel energie daarin moet steken en te weinig hier? Of speelt dat? Nee, de passie is voor alles even groot. En we combineren het ook erg goed. Kijk, ik zat gisteren bij een klant voor een Brown Paper Company project. Ja. En hij begint op het einde van die meeting over fietsen. Of vertellen is, dan laat ik 3 plaatjes zien. En het eerste wat die man denkt van, maar dit moet ik hebben voor mijn personeel. Want dit is precies wat leuk is. Het is mooi in de tijd, want het is groen. Ja. Een fiets is goed voor beweging. Je naam en logo zit erin gebrand. Dus dat is passie voor het merk. Nou, als je mensen op een fiets van de zaak fietsen, met die naam erop,
Nou, dat doe je niet als je geen passie hebt met dat merk. Ja, het is een mooi product. Ja. Wat je net ook zei over hoe kan je het combineren, heeft ook te maken met, wij willen veel verantwoordelijkheid geven aan mensen hier. Dus wat we bij klanten prediken, namelijk van probeer je mensen op een zo laag mogelijk niveau zoveel mogelijk beslisbevoegdheid te geven, ja, zodat ze zelf hun pad kunnen bepalen op weg naar hun doelstellingen. Hun eigen fouten kunnen maken. Ja, absoluut. Geef ze ruimte, dat doen we hier ook. Ja. Want anders zit je alles zelf te doen en dan, mm-hmm, dan gaat dat dus mis. Dus daarom kun je het ook goed combineren. Ja. Dat als mensen hier verantwoordelijkheid geven, ze ook de bevoegdheden geven om dat te doen, zelf kunnen beslissen. Het enige wat je dan terug verlangt is dat mensen die vrijheid wel goed aanwenden en hun verantwoordelijkheid ook nemen. Natuurlijk. Ja. Ik bedoel, dat moeten ze dan ook doen en elkaar erop aan kunnen spreken. Mm-hmm. Nou, dat maakt dat je dat kunt combineren. Ik zal niet zeggen dat we het niet druk hebben, maar dat is precies het ambiëren, want dat vinden we ook leuk. Ja. Maar het is goed te combineren, absoluut. Ja. Ja. Waar wil ieder van jullie over 5 of 10 jaar staan? Wat zijn je doelen? Goeie vraag. Ja, dat is nog precies mijn huiswerkopdracht voor deze zomer, dus die ben ik nog aan het afronden. Maar het is al september, hè? Ja, dat klopt. Ja. Voor mij is geen huiswerk. Elke dag, elke week... zit ik wel even een moment, sta ik erbij stil of ik nog met mooie dingen doe met mooie mensen waar ik ook echt zin in heb. Ja. Nou, dat is in 95% van mijn tijd is dat zo. Dat is en als, cool, ik, ja, als ik dat mag blijven doen, dan hoef ik niet daar aantallen of bedrijven of weet ik het wat aan te knopen. Mm-hmm. Net als bij Brown Paper Company, wij hebben niet een doel om 1000 man in dienst te hebben of 100. We groeien omdat we leuke klanten vinden en goede mensen tegenkomen die projecten uit kunnen voeren. Ja. En of we nu met 41 zijn of met 25 of met 80. Ja, we hebben wel ambitie, hè? Dat is wat anders. Ja. We groeien wel, maar als we ze niet tegenkomen, gaan we niet overeten en dan dat we de problemen daarmee op ons nek halen. Ja. Dat is iets anders. Ja. Dus we zoeken met grote ambitie die mensen. Maar het hoeft niet. Wat ik denk dat belangrijk is, is dat je continu nadenkt van doe ik de juiste dingen met de juiste mensen? Ja. En heb ik het nog wel echt naar mijn zin? Mm-hmm. Nou, dat zie ik bijna gebeuren om mij heen. Dat mensen eens een uurtje op de bank gaan zitten, telefoon uit, e-mail uit. Geen vrouw, geen kinderen even in de buurt. Gewoon even zitten en eens even nadenken. Ja. Kost maar een kwartier, 20 minuten per dag. En je leven wordt er echt leuker en beter op. Je doet het elke dag? Nou ja, meestal zeker 1 keer in de 2-3 dagen. Mm-hmm. Hoe doe je? Nou, ik probeer dat ook natuurlijk, want die ruimte heb je ook nodig. Ja. En voor mijzelf geldt min of meer iets gelijks als wat Wessel net verwoord. Hè. Dus ik kan er alleen maar op aanvullen. Maar wat ik ook heel belangrijk vind is dat wij doen heel relevant werk hier. En dat zou ik graag nog voor mezelf verder uit willen breiden naar daar waar we de maatschappelijk relevante context nog een keer raken. Ja. Want daar kunnen we nog extra impact genereren met het netwerk dat we hebben, met de activiteiten die we hier doen. Mm-hmm. Nou, dan kan je denken aan van alles en nog wat. Sport, NGO's, noem maar op, die je daarmee heel goed kunt helpen. Dat vind ik ongelooflijk leuk om te doen. Mm-hmm. Maar dat doen we al, hè? Ja, we doen het in zekere zin al. En wat dat dan de komende 5 tot 10 jaar brengt, nou ja, misschien dat de nieuwe generatie waar wij dan zeg maar even een beetje ook in zitten, dat die de komende tijd daar ook wat meer zich in gaat roeren. Dat zou ik graag zien gebeuren. Ja. Want dat geeft een nieuwe impuls. En daar waar zo'n nieuwe impuls komt, daar gaan ook weer andere dingen ontstaan. En dat is hard nodig, want dat zien we dagelijks maar weer in de krant dat het hard nodig is. Ja. Dus daar zou ik de komende 5 tot 10 jaar zeker op in willen zetten. En dat kan heel goed vanuit wat we nu aan het doen zijn. Nou, je hebt nog een ambitie richting de politiek. Ik hoor nog geen bel, vertel. Ja, maar weer hoor. Ja. Okay. Jullie zijn allebei 10, 11 jaar ondernemer nu. Als je terugkijkt op die afgelopen 10 jaar, wat zou je anders gedaan hebben? Waar heb je spijt van? Waar is het misgegaan? Geen concessies doen, als je het al weet. Op intuïtie. Heel veel dingen weet je eigenlijk al dat het of niet lekker loopt, of niet goed zit.
neem een besluit. Liever duidelijk, echt de stelling van liever duidelijk dan beleefd, mm-hmm. is echt iets van het laatste jaar. En je merkt dat daardoor je leven qua kwaliteit echt enorm toeneemt. Ja. En het klinkt hard, maar dat kan je heel charmant doen. Nee, maar als je het erover hebt met mensen... Het is niet hard. Nee, maar mensen zijn wel liever aardig dan, dan duidelijk. Ja, wat je zegt, het is inderdaad niet hard, want het is asociaal om mensen te laten bungelen. Je kan veel beter duidelijk zijn dan beleven. Ja. Vaak zijn ze heel opgelucht van, hé, ja, dat zie je heel vaak. Ja. Dat is juist de grap. Ja. Nee, wat ik, als ik naar mijn eigen persoonlijke, ja, professionele loopbaan kijk, mm-hmm. dan, wat heb ik nou geleerd? Nou, het is inderdaad, als je concessies gaat doen, en dat heb ik wel eens gedaan, dan merk je heel gauw al dat het je enorm gaat frustreren. En als je dan ook nog niet uitspreekt ergens over, dan wordt dat een soort opeenhoping van een eindeloze irritatie. Mm-hmm. En in één keer krijg je dan net als een vulkaanuitbarsting, eigenlijk een ramp over je heen. Ja. En dan is het leed vaak niet te overzien. Nou, ik heb een ervaring achter de rug waarin ik met een aantal mensen een bedrijf opzette, waar ik ook te lang een concessie heb gedaan en waar we eigenlijk al eerder hadden vast moeten stellen dat de weg die we ingeslagen waren niet de juiste was. En daar hadden we toen nog wat aan kunnen doen. En als je daar dan heel lang mee wacht met een besluit nemen over dit is niet de juiste weg, ja, dan zie je dat je niet een millimeter van je pad afgeweken bent, maar een kilometer. Wat hield je tegen om dat besluit te nemen? Ja, een mix van de relatie die je met iemand hebt of met je zakelijke partners, maar ook de onzekerheid over adviezen die je krijgt van buiten. Hè. Dus je moet ook goed uitzoeken wie je leidend wil laten zijn in de dialoog die je hebt met mensen. Hè. Hoe organiseer je tegenspraak? Hè? Mm-hmm. Wie houdt je de spiegel voor? En als je dan allerlei adviezen uit allerlei hoeken krijgt, ja, dan word je op een gegeven moment heel onzeker als je weinig ervaring hebt. Ja. En dan ga je toch maar iemand die je al vertrouwt volgen en dan blijkt dat die daar eigenlijk ook geen ervaring mee heeft. Ja, dan is het einde zoek. Ja. En dan heb je ook geen besluit genomen. In die end gaat het toch om wat je zelf voelt, wat je zou moeten doen op zo'n moment. En daar moet je een besluit over nemen. Want als je daar vrede mee hebt, is dat altijd het goede besluit. Mm-hmm. Dat is maar wat ik wilde zeggen. Ja. En daar heb ik van geleerd dat je niet lang moet wachten met daar echt een besluit over nemen. Ja. Maar ja, je moet toch even wat ervaringen opdoen, want dat verzin je niet allemaal. Je leert van je fouten, niet van de dingen die goed gaan. Kijk, ik kan ook zeggen van... ja, ik wou dat ik 11 jaar geleden al elke dag even een kwartier op de bank was gaan zitten. Maar de vraag is of dat op dat moment echt had geholpen. Ja. Makkelijk achteraf. Ik had, ja, sommige dingen had je wel wat eerder willen doen. Ja. Goede mensen om je heen zoeken en daar ook echt mee sparren. En daar open en eerlijk mee zijn. Mm-hmm. Maar echt mensen die ook die jou uitdagen naar de volgende stap. En die volgende stap hoeft niet alleen maar groeien of weet ik veel, maar gewoon ook qua ontwikkeling van jou als creativiteit, mens. Denken. Ja. Kies je eigen pad. Wij zijn natuurlijk altijd opgevoed, ook op de universiteit. Merk je dat aan de mensen om je heen? Je moet bij dat bedrijf werken en dan moet je in de top terechtkomen. Mm-hmm. Nou, dat is maar voor enkele weggelegd, ja. Dus het wordt voor velen een teleurstelling. En het tweede is, de vraag is dat nou werkelijk wat je drijft om te doen? Want als dat niet zo is, wat doe je er dan in godesnaam? Ja. Dan moet je dus iedere dag met hoofdpijn naar je werk. Nou, lijkt me vreselijk. Je kan op alle niveaus kun je excelleren en iets doen en betekenis geven aan wat je zelf graag wil. Ja. Dus kies je eigen pad. En als je daar een goed gevoel bij hebt, dan is dat dus de juiste keuze. Ja. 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 En je hoeft ook niet voor jezelf te beginnen. Je kan het echt heel erg naar je zin hebben binnen een bedrijf. En daar ook heel lang werken. Mm-hmm. Ik vind ook echt... Ik vind het eigenlijk een beetje een rare trend die aan de gang is. Dat iedereen maar moet switchen en dat het allemaal maar netwerken moeten worden. Ik geloof echt in bedrijven die dedicated met een club mensen... Want dat is een bedrijf, een dedicated groep mensen... Ja. Die iets in de markt wil zetten en dat excellent wil uitvoeren. Hoe kan dat met mensen die niet dedicated zijn aan dat label? Ik denk dat het wel een interessant punt is, omdat ook de economie zich ontwikkelt naar steeds meer mensen die als zelfstandigen zich verbinden aan project X, project Y. Ja. Hoe zie je dat dan? Nou, je kan ook zeggen van, stel nou dat, als dat management nou weer uitdagend gaat managen, dan kom je als het goed is al, hoef je er niet over na te denken, mm-hmm. want
die hele beweging die ontstaat meer. Ik heb het niet naar mijn zin op de plek waar je bent. Maar ik wil het helemaal zelf gaan doen. Ja, en dan ga je iets voor jezelf doen. En dan blijkt dat toch alleen te zijn. Dat is, als je toch voor jezelf begint, dan... Ja, wie zijn dan de mensen om je heen, waar je elke dag mee spart? Ja, zo zie je heel veel mensen die voor zichzelf in onze business, qua advies... Ja, hele hype geweest. Maar we krijgen elke week de cv's hier binnen bij tientallen. Ik ben wel ondernemer, maar ik voel me toch een beetje alleen. En ben we nu al ondernemer. Mijn eerste opdracht is afgelopen. Nu moet ik sales gaan doen en dat vind ik toch wel lastig. Ja. Ik heb toch eigenlijk wel behoefte aan iemand om me heen die me daarop kan uitdagen. Of een netwerk. Ja. Hoe zorgen jullie dat jullie allebei zelf je blijft ontwikkelen? Ja, we hebben een extreem goed netwerk met Nintes. Ja. Eigenlijk hebben we daar Nintes voor opgericht. Dat we ook dus eigenlijk je eigen ontwikkelpad vormgeven door dat te delen met anderen. En daar zelf ook... Daar spraken we maandelijks met bijvoorbeeld de helaas overleden Paul Nouwe. En dat ging echt over de dingen van het leven en hoe sta je daarin. En nu bijvoorbeeld zit meneer Veenman daar. Maar zo spreken we meneer Wijfels. Dat zijn wel de mensen die we elk kwartaal spreken. Ja. Maar niet even gewoon gezellig praten. Maar dat gaat echt over, jongens, hoe gaat het met jullie persoonlijk en met jullie business? Ja. We worden echt uitgedaagd op dat gebied. En dat, daarvoor hebben we dus een omgeving gecreëerd. Het is wel leuk wat je zegt aan de ene kant. Hè, dat gaat over echte dingen die je bezighouden. Ja. Aan de andere kant is wel meneer Wijfels. Ja, nou ja, absoluut. Blijft meneer in die relatie of niet? Nou ja, we hebben heel veel respect voor die mensen. Okay. Maar we mogen gewoon Herman zeggen. Mm. Het is een programma over ondernemerschap. Wat zijn nou jullie belangrijkste 3 adviezen, tips aan... startende, ervaren, oude ondernemers, maakt niet uit wie, ondernemende mensen noem ik het altijd. Ja, daar hebben we over nagedacht. We hebben er een paar opgeschreven. Oké, huiswerk gedaan. Ja, nou, omdat we, als je erover nadenkt, heb je wel 100 tips, maar je wil natuurlijk speerpunten. Ja. Nou, kies een pad waar je in gelooft en geef het niet op na 2 maanden. Mm-hmm. Zoek een omgeving uit die... echt liever duidelijk is dan aardig over wat ze zien en doe er wat mee. Zit op de stoel en denk even dagelijks na of je het zelf nog wel het leukste idee vindt. Want iedereen ziet of je er echt achter staat of niet. Ja. En maak veel plezier en doe vooral op al deze dingen geen concessies. Dank jullie wel. Graag gedaan.